Goeie. Ik moet eerlijk zeggen, uw commissaris van de Kening Arno Brok is net vaak leuk. Hij is namelijk een vrolijke, zacht zachtaardige man. Maar door de boeren, twa dikke biëm van de voordoor van het provinciehoeskoden, was hij niet een lulk. Wat hè? Hij zei op de bijjerende foto wel heel bremsig en dat ik me nooit van hem, Johan. Ik wel een beetje vreemd. Ik bedoel, uw cultureel erfskip Arcadia, dat had een kuier in bos online in Ljouwet. Cultuurfreak Brok die vond dat machtig. En toen kwamen er een paar boeren met protesttrekkers. Ze nou ja, zochten die Gruggenaar binnen om die Bjermen te verplaatsen, dus die boeren hopen even met dat Ze in. Ze van de monumentale fadoor van het provinciehuis. Dat stierf te leuk. Het is trouwens wel een te gewichtige door, had ik nou begrepen. Want echter die door bepalen we zelfs hoe we werkje, zei Brok. Dat gaat vier. Het in het sa, maar stel de hele bevolking van Friesland zo ingerierig zitten bij wij leven wel terug in de bestikstof de dan zouden ze dus echter die door altijd nog beslissen kennen dat de boeren op zo met metrie badden. Een peer daar letter Brok nog verder. Doet er als boeren verklaarde wappies eerst dat ze met de stedenleden praten wonen. Hij zei dat de stedenleden zelfs bepalen mij waar als ze al of net praten. Ja, dat is formeel misschien wel sa, maar heel onverstandig om te sissen met al die razers van de door. Brak had het over intimidatie, maar het is onmacht. Want de boeren en wappies weten absoluut net hoe ze op het podium komen matten waarop beleerd besprutsen wordt en versteld wordt. En we kennen alleen hiep of piepen, maar als we willen dat dit land en ook deze provincie net nog verder oog naar een land vol gerazen en onverstaan, dan zijn we meilkoor in Wat jouwke, een mondje van 16 uur akker, die besketten water een oer de meugenrijke plisje. Niet van de Safelste keer die je uh, eerst in die dode boeren en wappies uh, voetjagen moest. Had die praten wil met die zittende politie, is er misschien nog hoop. Maar dan met de inbrak en de wappieboeren, ik hark je.